ontzettend druk gehad. Ik kan wel zeggen dat we zo door alle smokings heen zijn, wat de verhuur betreft. Wie zijn er nu zoal gekomen om de smoking te huren? Nou, we hebben artiesten gehad, journalisten, fotografen. Nou ja, en dan de genodigden, veel genodigden voor vanavond. De gala-première van Soldaat van Oranje had een bijzondere aandacht. Want voor het eerst in de geschiedenis werd de première van een Nederlandse speelfilm bijgewoond door de koninklijke familie. Ter ere van deze gelegenheid werden kosten nog moeite gespaard. De koninklijke loge werd voor duizenden guldens met bloemen versierd en ook qua veiligheid werd niets aan het toeval overgelaten. Er was zelfs een speciale ontvangstkamer voor het koninklijk bezoek ingericht, voorzien van een overdadig koud buffet, waar de koningin na afloop van de voorstelling de acteurs en enkele prominente gasten zou ontvangen. Om 7 uur was het dan zover. Honderden toeschouwers waren getuigen van de aankomst van de jetset van Nederland. En ze waren er allemaal, niet allemaal per auto. Ferry Hogendijk, Willem Duis, minister De Gaay Fortman, Frans Andriessen met echtgenote, Monique van der Ven zonder haar man Jan de Bont, Hans en Jacqueline Wiegel en vele andere bekende Nederlanders. Niet te vergeten Henk van der Meijden, die ondanks zijn nieuwe vriendin alles in de gaten hield. Producer Rob Houwer en regisseur Paul Verhoeven hadden ook enkele oud-verzetstrijders uitgenodigd. Er zijn jammer genoeg maar 10 Engelandvaders uitgenodigd, waar eigenlijk de hele film om gaat. Daar zijn wij heel erg gebelgd over, want wij zijn een stuk van het leven. Van dit. De hoofdrolspelers Rutger Hauer en Jeroen Krabbe arriveerden op originele wijze op de motoren uit de film. Daarna kwamen koningin en prins. Een alleszins geslaagde première was aanleiding om de champagne rijkelijk te laten vloeien. Voor deze gelegenheid stonden er maar liefst 600 flessen klaar. En met de muziek van de Pasadena Wolf Orchestra nam het feest zijn aanvang. Even daar afscheid nemen en dan kom ik terug. Echt een verduiveld goede film. En ja, het pakt me aan. En de gebeurtenis na afloop, dit samen zijn hier, deze festiviteit. Zelfs, het is ongelooflijk warm, maar verder zie ik allemaal oude vrienden uit de oorlog. En het is een hele speciale gebeurtenis. Waarom speel je nou niet de rol van Belinda Muldijk? Omdat ik er niet erg Joods uitzie, vind je wel? Toch een product van nationale trots, daar zit jij niet, hè? Ja, maar ik heb andere dingen ook waar ik heel gelukkig mee ben. En ik vind dat ik niet alleen maar ervan afhang om films met Paul Rob te maken. En zij ook niet van mij, ik doe die toch. Naarmate de avond vorderde, werd de sfeer gemoedelijker en de laatste gasten verlieten Tuschinski in de vroege ochtend.